Jongens, er moet veel meer gesopen worden. Volgens mij wordt er hier veel te weinig gesopen. Klopt dat? En dat moest ik even zeggen van die vent tegen de eigenaar zijn, man. Van je naar het opwees uit. Ik kan me eigenlijk nog even en uit even snappen. Dit nummer is oud. En snout. Een jaar of 10, is dat oud, Chris? Is dat oud? Dit nummer is Jaap en Jonen. Ik doe even een jonder stem, nee. La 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 la. Ja, panjonen. Jullie kunnen ogen waarschijnlijk.
La, la, la. Zie je wel? Prachtig, kun je horen. Ik moet wat verklappen, jongens. Dit is van de Beatles. En dat daar maar gewoon achteraan op plakt. La, la, la. Even een biertje drinken en even kijken wat erop staat. Ik zou zeggen, jongens, nemen jullie het nu even van ons over in de zaal. En we even een paar biertjes drinken en een pepperol en nog even allemaal lul snokken. Tot straks, oké?